5 kruiden die je libido verhogen. Als je problemen ervaart op seksueel gebied, begin dan met een gesprek met je partner. Vaak hoef je slechts een paar kleine veranderingen te maken. Maar als dat niet genoeg is, probeer dan deze 5 kruiden om je libido te verhogen en ga daarna met je dokter praten. De positieve effecten van bepaalde kruiden kunnen voor een verscheidenheid aan doeleinden gebruikt worden. Dit kan variëren van het verbeteren van de spijsvertering tot het voorkomen van chronische aandoeningen en kanker. Tussen deze spreiding van positieve effecten zijn er zelfs kruiden die op natuurlijke wijze je libido kunnen verhogen. Libido is je seksdrift. Deze wordt bepaald door geslachtshormonen die een reactie in je zenuwstelsel activeren. De energie die in verband wordt gebracht met seksuele activiteit bepaalt 2 zaken. Allereerst bepaalt het verlangen dat je voelt naar een ander mens. Daarnaast bepaalt het of je plezier beleeft aan seksuele activiteit. Seksuele verlangens zijn een natuurlijk iets, maar in sommige situaties kan de impuls afnemen, bijvoorbeeld als je stress op het werk hebt of aan een bepaalde aandoening lijdt. Er zijn medicijnen die je bij dit probleem kunt nemen, maar we willen je natuurlijke kruiden aanraden die je libido kunnen verhogen. Omdat ze natuurlijk zijn, zullen mogelijke bijwerkingen verwaarloosbaar zijn. En de positieve effecten verschijnen bijna onmiddellijk. Fiatavari, deze plant uit de aspergefamilie wordt al eeuwen gebruikt in de Ayurvedische heelkunde. Het bevordert de vrouwelijke vitaliteit en verhoogt de seksuele verlangens. Het kruid werkt niet direct, maar als je het regelmatig inneemt, kan het je energieniveau verhogen en je voortplantingorganen voeden. Op de lange duur kan dit je libido verhogen. Volgens de Ayurvedische heelkunde moeten vrouwen een kalm en stressvrij leven leiden en een voedingspatroon hebben dat rijk is aan nutriënten om seksuele verlangens te voelen. Dit kruid is perfect voor vrouwen, ook omdat het voordelen biedt aan een foetus tijdens de zwangerschap. Allereerst verhoogt het de vruchtbaarheid. Het versterkt de foetus als de moeder een geschiedenis heeft met spontane abortussen. Ook kan dit kruid de moedermelkproductie bevorderen. Tot slot brengt het de oestrogeentekorten in de menopauze weer in balans. Uricoma longifolia, dit is ook bekend onder de naam Tongkatali of Longjack. Het wordt gemaakt van de wortel van een Maleisische boom. Deze wortel biedt vele voordelen, waaronder een verhoogd libido en het in balans brengen van je hormonen. Als je hormonen zich op het optimale niveau bevinden, is je lichaam meer geneigd om van seks te genieten. Voor mannen kan het de duur van de erectie verlengen door de testosteronlevels te verhogen. Een ander voordeel is dat het de kwaliteit van het sperma verbetert. Cnidium moniri, dit derde kruid zal ook helpen je libido te verhogen. Het is van Chinese origine. Het wordt al decennia lang gebruikt om de gezondheid van de voortplantingorganen te verbeteren. Ook verbetert het de seksuele verlangens van zowel mannen als vrouwen. De zaden worden gebruikt in gevallen van seksuele problemen en mannelijke impotentie. Het ontspant zowel de slagaderen als de aderen van de penis.
Daardoor kunnen zij beter verwijden en hebben ze een betere bloeddoorstroming. Voor vrouwen verbetert het de bloeddoorstroming naar de clitoris. Ook verhoogt het de gevoeligheid van dit lichaamsdeel. Ginseng. Ginseng is een uitstekende bron van energie. Het werkt als een bloedvatverwijder die de kwaliteit van de erectie verbetert. Dit is te danken aan de verbeterde afgifte van stikstofoxide en de bloeddoorstroming. Een van de natuurlijke bestanddelen van ginseng heet ginseoside. Dit verhoogt het libido doordat het een vergelijkbaar effect heeft als testosteron. Maar je moet wel onthouden dat niet alle soorten ginseng dit effect hebben. Sommige soorten hebben zelfs rustgevende eigenschappen. De ginseng die gebruikt wordt om problemen te verhelpen en de seksuele verlangens te verhogen, is Koreaanse rode ginseng. Om optimaal te profiteren van de voordelen, moet je een halve tot 3 gram per dag binnenkrijgen. Je kunt de ginseng als thee tot je nemen, maar ook in geraspte vorm of als ingrediënt van je favoriete gerecht. Onthoud echter wel dat als je te veel van dit product gebruikt, je last kunt krijgen van de volgende problemen: hoofdpijn, duizeligheid, verhoogde bloeddruk, stemmingswisselingen. Als je het niet gewend bent om regelmatig ginseng te gebruiken, dan is het een goed idee om langzaam te beginnen en aan de smaak te wennen. Kaneel. Kaneel is een natuurlijk afrodisiacum. Het kan mensen met weinig seksuele verlangens helpen. Deze specerij zal de bloeddoorstroming in het buikgebied verbeteren. Het resultaat daarvan is, dat kaneel de bloeddoorstroming naar de genitaliën verhoogt bij zowel mannen als vrouwen. Een van de beste eigenschappen van kaneel is dat het geen bijwerkingen heeft. Als je echter problemen hebt met een te hoge bloeddruk, is het verstandig om kleine hoeveelheden kaneel te gebruiken. Overleg eerst even met je arts. Waarom is het belangrijk om libido-problemen te verhelpen? Seksuele verlangens of je libido is een deel van ieders leven. En het is niet alleen bedoeld voor de voortplanting. Het bereiken van seksuele bevrediging is noodzakelijk om een goede kwaliteit van leven te hebben. Als je problemen ondervindt op seksueel gebied, praat er dan eerst met je partner over. Meestal hoef je maar een paar kleine veranderingen te maken om het probleem op te lossen. Als dat niet genoeg is, probeer dan deze kruiden. Daarna moet je met je arts gaan praten.